Ties had oudere oantinkens. De oudste han zo te krijgen met de rook van molken en memmeswit, met het vieren van zeftens en warmte en het jerm van veskes die nunderen worden door de mooiste stemmen van de wereld. Maar deun daar bovenop luidt een laag die het maar Wouter te krijgen had. Dat er toen nog van tocht dat hij hem meer oors als heid nemen zou. Het ben al je deze gezefte vormen, als de kessens van het atelier, maar hier en daar een gleenstring. Zijn huid brult hem noffelijk door het buikje. Ties zien wangen gloeien. Hij zou zakhoesen kennen. Sjoch, zei zijn huid in een zeft maar spannend, en hij wiest, net al te rimpen vanzelfs. Ties docht de eigen wiet iepen en werd een lietsblauw flinterke gewaar. Het docht dus jukjes en peerkeer stadig dicht en iepen en dicht. Voordat er hier al stil zitten bloot op een reerde blom. Sjochst dat? Vreeg het zijn huid. Die flinter, vreeg het Ties een beetje teleursteld. Dat is toch geen flinter, jongen, antwoordde het zijn huid. Sjoch nog eens goed. Ties skothollet wiefelend. Toe dan, treunde de rongen. Ties docht het. Zijn eigen dochter er haast zeer van. Nee, net saar, zei zijn huid. Liek als niesdiest, tro de tuisters. Met 12 vingers giet de Ties oer de voorrollen, oer de eeglin. De vrouw werd weer diezig, maar hij loopt wel dat er nou beter sjocht wat zijn hart bedoelt. Sjocht dat liefke, fluistert die. Hij had een blauw wollen pakje aan en grutske zwarte egen. Het hier had een glijachtig rookje en sjocht zo. Hij zit op handen en knibbels en kiepert door de randen van de blom naar onderen. Wat zou daar wezen? Toen ben ik het voorzichtig begonnen te schreeuwen van hier en daar is een stukje van hey, hoe zou dat west hebben en hoe is dat als je in een huishouding opgroeien met nou aan de ene kant een hele protte vrijheid is en met alles mooi, maar waar je aan de andere kant in te maken zien nou een hele protte onduidelijkheden en weet je soms net weten van waar begin ik en waar eindigt een oor en wat is van mij en nou ja dat ik aan de andere kant weer oorsoorten van onvrijheden en van onduidelijkheden en droogzo'n-gevoelens op z'n midden. Dus toen ben ik een dag op paard geweest om een foto te stellen en ben ik al eens in Friesland rondrijdend dwaan geweest met plaatsjes zitten van boerenpleers en van dwarpjes die het nou, eerder in mezelf al een soort dwaaien, want hier bleek dat toch een soort idee van, hey, die pleats die mag ik op een foto zetten en dat dwarpje, dat is aardig als dwaaien, dus ergens had er in mezelf al wat west van, nou, zou dat het ongeveer wezen. Maar die plaatsjes die hebben me weer geholpen om dingen echt concreter te maken en om te zorgen dat het doogt, dat die pleats, wat ik weer een plak west had van Ties in zijn jonge jaren, dat ik echt een pleats weer zat in wie. In de eerste plak, ja, doch ik het toch meer droog komt vanuit mezelf. En dat ik zelfs dat verlet haal om uit dat opslepen te komen en om van mezelf die vooral wat hier te breken. Maar ik merk van op het moment als er maar dwaalde bist, en nou ja, als er echt maar dwaalde bist, als een boek ontschreven bist, dan zit in een heel eigen verhaaltje, west echt in eigen dingen wel zest. Maar en dat jouwt voor jezelf een stuk vrij. Maar op het moment dat het boek er is, dat het clear is, dat mensen het lezen gaan, dat ze het er maar mensen moet haast, dan prikt die vrijheid en die vrouw die ster in makken haast en wel zetten haast, prikt die ik voor de lezer die rond te oproepen te kennen.